Kijk is nog maar net terug uit Londen, waar ze de afgelopen maanden de rol van de groene heks Elphaba in de musical Wicked vertolkte. Of ze kan al bijna weer haar koffers pakken, want vanaf 7 december speelt ze de hoofdrol in Ghost, das Musical, in het Theater des Westens in Berlijn. Een musical gebaseerd op de film Ghost met Demi Moore en Patrick Swayze in de hoofdrollen. Willemijn, goedenavond. Goedenavond. En gefeliciteerd met deze mooie hoofdrol in Berlijn. Je komt eigenlijk weer een beetje thuis in Duitsland, want je hebt er heel vaak gespeeld. Ja, dat klopt, maar nog nooit in Berlijn. Dus daar verheug ik me ontzettend op. Dat kan ik me voorstellen. Ghost, the musical. Wist je dat die bestond? Ik wist dat hij bestond. Hij was ook al in Londen en op Broadway. Dus ik kende de muziek al. En nu gaat hij ook naar Duitsland. Het is wel onder een andere regie. Dus het wordt wel een beetje anders dan hoe hij in Londen en Broadway te zien is geweest. Dus en voor mij weer een hele mooie kans. Ja, en was het een rol waar je een oogje op had? Je ging kijken op West End, kan ik me zo voorstellen. Even bij de collega's kijken terwijl je in Wicked staat. En dacht je toen, nou, als die rol ooit vrijkomt, mogen ze me bellen? Nou ja, het is absoluut een prachtige rol. Ik vind ook zeker de muziek geweldig. Daar heb ik ook af en toe wel eens al liedjes uit gezongen op concerten of zo. En ik heb nooit echt heel erg bij stilgestaan, moet ik eerlijk zeggen. Dat deze rol eventueel voor mij zou zijn. Dus toen ik gevraagd had om auditie te doen, toen had ik wel zoiets van, oh ja, wat leuk, wat interessant. Dus en nu ben ik er helemaal ingedoken natuurlijk. En nu heb ik helemaal zoiets van, oh te gek. En ik kan niet wachten tot we gaan beginnen. Ja, wie die film nou niet gezien heeft, welk verhaal kan ik verwachten als ik naar Ghost, das Musical ga kijken in Berlijn vanaf december? Ja, het gaat over niet een echtpaar, maar een vriend en vriendin die ongelooflijk op elkaar verliefd zijn. En dan slaat het noodlot toe. Hij wordt overvallen en daarbij doodgeschoten. Maar hij blijft tussen hemel en aarde zweven. En in die tijd merkt hij dat Molly, dat is de rol die ik ga spelen, ook in gevaar is. En probeert dan via een medium, want hij kan natuurlijk zelf mij niet spreken. Want ik merk niet natuurlijk dat hij er nog is, gaat hij via een medium proberen om mij te redden. En het is een prachtig romantisch verhaal. Heel ontroerend. Er zit ook heel veel humor in met die rol van Oda Mae Brown. Met het medium. En hele mooie muziek. Prachtig, romantiek. Natuurlijk zit de pottenbakker-scène erbij. Ja, daar heb ik veel over gehoord. De pottenbakker-scène. Heel veel, met name vrouwelijke collega's hier, die zwijmelen weg bij alleen al dat woord. De pottenbakker-scène. Vertel eens, wat voor bijzondere scène is dat? Zij is dus pottenbakster. Zij is kunstenares. En dat is een van de dingen die zij doet. En zij kan 's nachts niet slapen. En gaat dan nog een klein beetje daaraan werken. En hij wordt wakker. En gaat dan een beetje speelt met haar mee potten bakken. En dat is heel sexy en heel romantisch. En dat is inderdaad zwijmelen. Ja, en die zit er zeker ook in een musical in. Ja, dat kan dan haast niet anders. Hè? Ik begrijp ook dat er muziek geschreven is voor de musical door Dave Stewart van de Eurythmics. Inderdaad, van de Eurythmics. Het is een ontzettend mooie toevoeging ook aan het verhaal. Ik bedoel, het verhaal is natuurlijk al, heeft heel veel lading en is heel mooi emotioneel. Maar als dan de muziek er ook nog eens bij komt, dan hou je het echt niet droog. En dan ga je echt met dikke ogen van het huilen ga je het theater uit. Dat is jou ook overkomen, begrijp ik. En dat is mij ook overkomen. En het is echt prachtig. En ik vind, het is een hele mooie verhaal waar die muziek dan zo ontzettend mooi onder past. En er zitten wat verrassingen in met illusies natuurlijk, omdat hij tussen hemel en aarde zweeft. Het is een geest, ja. Wat natuurlijk ook heel mooi toegepast kan worden in een musical. Dus het is echt te gek. Echt te gek om die rol te gaan spelen. Het betekent wel dat je nauwelijks thuis bent nu hier in Nederland. Of je moet alweer weg. Je gaat de koffers alweer pakken om naar Berlijn te gaan. Joh. Raak je dat nooit zat? Heb je nooit zin om nou gewoon eens lekker een jaartje thuis bij je familie en je vrienden te zijn? Ja, tuurlijk. Aan de ene kant absoluut. Want je mist natuurlijk je vrienden. En ik moet natuurlijk ook mijn man dan weer vaarwel zeggen. Even, vaarwel is overdreven. Maar in ieder geval, ik ben net eventjes thuis weer gesetteld. En dan ga je weer. Dus natuurlijk, dat is hartstikke moeilijk. En, maar aan de andere kant, weet je, in dit vak is het altijd, je weet niet wanneer iets weer op je pad komt. Dus ik was natuurlijk ontzettend blij dat ik Londen weer kon doen. En daar Wicked kon spelen. En ik had geen idee. Ik dacht daarna van, misschien zit ik in
inderdaad eventjes een poosje thuis, een jaar thuis. En dan kan ik inderdaad quality time met iedereen hebben. Maar ja, hoe lang duurt het dan voordat je weer een andere rol hebt? En ja, dat kan je niet zomaar even gaan plannen of uitzoeken. En dat moet op je pad komen. En dit kwam op mijn pad. En ja, weet je, als je daar dan in gaat duiken en merkt wat voor een prachtige, mooie rol dat is. Ja, ik kon het niet laten lopen. Nou, je hebt groot gelijk. Vanaf 7 december ben je te zien daar in Berlijn. Naar welk nummer kijk je het meest uit? Naar welk liedje om te gaan zingen? Oh, nou, daar zit in ieder geval een heel mooi treurig liedje in. Dat heet With You. En ja, dat is ontzettend mooi. Heel goed geschreven. Dus dat is één van de favorieten. Ja, en dat zing je dan vlak nadat je man overleden is, hè? Ja, inderdaad. En dan ben je gewoon aan het terugdenken over de mooie tijd die je samen hebt. En ja, dat het gewoon ontzettend moeilijk is om hem los te laten. We gaan er naar luisteren. Uit de musical Ghost With You. Willemijn van Kijk gaat de rol spelen in Berlijn vanaf 7 december. Ik wens je daar alle succes bij. Dankjewel, Willemijn. Super. Dankjewel. Dag. I picked up your shirts this morning. I don't know why. I don't know why. Mr. Reynolds said to say hello. I started to cry. I started to cry. Every place we ever walked in, everywhere we talked, I miss you. You never leave my mind. So much of you is left behind. Those unfinished conversations we used to have still speak to me, and I write you letters every day that I'll never send and you'll never see. All this wishful thinking gets me nowhere. I can't stay. Though my heart is broken, it keeps breaking every day. You took my hopes with you. Took my dreams with you. I keep thinking that you'll be calling. Everyone says that it's all in my head, and I can't accept it yet. I'm not ready to just give in. I know that I can't live in this pain with these feelings of regret. I can't comprehend this and pretend that I don't care. Any place I wanna be, I wanna
With You uit de musical Ghost. Vanaf december te zien in het Theater des Westens in Berlijn.